Er binnen bij de Malje een heel soort rieders die in de eerste ronden voortbeziekje te komen. Dat slag het niet in. De ploegen controleer je de wedstrijd onder deze onval van Mats Stoltenborg. Op 53 ronden van de eind riet hij voort uit het peloton. En even waar krijgt hij mij? Marcel van Ham in het zwart en in het blauw Jorrit Bergsma van de EWR-ploeg van coach Jillet Anema. Deze Malje zetten terug, rieden terug en het gaat wordt grutter en grutter. Het gaat wordt zelfs zo grut dat op 40 ronden van de eind ze een rondje pakken. Ze komen bij het peloton en dat betekent dus dat deze Malje een rondje vastsprong hebben. Er komt dan nog wel een groepje dat beziekt ook een rondje te pakken. Met onder andere Gerry Hekman en Jouke Hogeveen. Maar met dank aan de controlerende ploeg van Jillet Anema slag het dat net. Op 4 ronden van de eind, met Elsnier oorsprinten, uit zijn Mats Stoltenborg, Jorrit Bergsma en Marcel van Ham. Dit trijental gaat strijden om de overwinning. En waar het eerst benam een ploegenspul wie, is het nou een man tjen man gevjocht. Waar is de sterkste na 124 ronden op de Jalf? Maar nog 1 ronde te gaan is het Jorrit Bergsma die het uiteindelijk zet met de sprint. Hij viert het tempo op en beziekt een gotje te slaan met Van Ham en Stoltenborg. Bergsma komt alleen een net los en zucht dat Stoltenborg efter hem het paard zieket. In de laatste bocht wordt het dan alles of niet voor de beide Malje. Waar wordt het? Stoltenborg of Bergsma? Bergsma beziekt het binnen terug te komen, maar zucht dan Stoltenborg komt. Bergsma ook glied direct nog haast onderuit. Mat dan terugrieden, maar verliest daarmee zo volle snelheid dat het in de sprint een overwinning wordt voor Mats Stoltenborg. Wat een eindsprint wie dit van deze beide Malje. Marcel van Ham is kansloos, maar Bergsma en Stoltenborg maakt ze er een oegriezelijk spannende eindsprint van. Stoltenborg is de rapste en daarmee bezorgt hij zijn ploeg, bouw en techniek de eerste overwinning. Zij binnen bliert, want zij winnen dus. En dat geldt net voor Jorrit Bergsma en de EWR-ploeg die het na 4 marathons nog altijd op 0 overwinning staat.